gaat altijd over maken, het gaat altijd over inclusie en het gaat ook altijd over ecologie. Dat zijn de 3 pijlers van ons bedrijf. En dat vertaalt zich vaak in verschillende projecten. Dat kan heel breed zijn en het kan dus ook een das zijn die ontwikkeld is. We hebben samen met Claudie een stroopdas en een sjaal ontworpen. Die is hier in Nederland geproduceerd, hier in Amsterdam, door de nieuwkomers genaaid en gemaakt. Eigenlijk is die das ook een symbool voor waardering van materiaal en arbeid. Materiaal omdat het wol is, prachtig duurzaam. En arbeid omdat het door Makers Unite gemaakt is. Makers Unite is een sociale onderneming die heeft met missie om nieuwkomers en lokale mensen te helpen met de maken van duurzame producten. Juist doordat grote partijen zulke partnerships aangaan en laten zien van kijk, het kan lokaal, kijk, het kan sociaal, kijk, het kan duurzaam. Het is een voorbeeld voor andere bedrijven. Ik maak een eerste patroon, een eerste samples. Daarna kan mijn team hele productie maken. Maakt niet uit groot of klein. Deze das is geweven, ook in Nederland. Het is best bijzonder. Door EE. Het is een weverij uit Brabant. Met enorme aandacht voor duurzaam produceren. En het is een jacquardweefsel. Er zit zo'n rijkdom in het materiaal. En dat is denk ik ook, als je dit draagt, dan voel je gewoon eigenlijk ook dat er heel veel kennis en kunde in dat productieproces aanwezig is. Daarnaast is er ook nog een stukje Livefest in de stropdassen verwerkt. En dat komt weer uit van de stranden in Griekenland, waar de vluchtelingen zelf deel van zijn geweest. Elke keer als de gebruiker van deze das pakt of omdoet, dan zal die altijd herinnerd worden aan de geschiedenis van die nieuwkomer. De geschiedenis die deze mensen hebben meegemaakt. De efforts om in Nederland een bestaan op te bouwen en door het toe te passen in deze das, vind ik dat getuigen van respect. Dat materiaal verdienen in tweede kans op dezelfde manier dat mensen verdienen in tweede kans. Dus bij ons, die oranje en genevezen is een symbool van hoop. Het is een symbool van een nieuwe start en een symbool voor inspiratie om te denken dat in de samenwerking, als wij samen met elkaar kunnen werken, komen we in een betere toekomst. Dat er heel veel sociale en culturele waarden aan dit project verweven zijn eigenlijk, letterlijk en figuurlijk. En dat maakt voor mij dat ik het echt heel erg tof vind om daar een steentje aan bij te dragen. De bedoeling is dat die stroopdas is een symbool die je hier kunt gebruiken om vooral te denken in een beeld van een transitie naar een duurzame toekomst. Het is een heel mooi beeld waar die das voor staat. Hier kan alles.